Smurfertoeters, dit is perfect. Eindelijk een rustig plekje om de tijdpuzzel op te lossen. Vind ik ook, opa. We zijn allemaal toe aan een beetje rust en ontspanning. Ik moet toegeven, zelfs ik ben moe van al dat reizen. Ik ook, potige. Al dat gejakker door de tijd heeft me bijna gevloerd. Wat mij betreft hoef ik echt nooit meer een stad te zien. Kijk dan maar niet deze kant op, Smurfin, want hier beneden ligt ook een stad. Maar dan wel één op smurfenformaat. Smurferdoedel, het lijkt wel een mini-versie van de plek waar we net waren. Geweldig, dan is het er ook maar half zo gevaarlijk zeker. Ik stel voor dat we voorlopig niet meer aan steden en reizen en gevaren denken. Geniet lekker van de rust, mijn kleine smurfjes. Het is zo vredig hierboven. Ik heb zin om dagenlang te slapen. En ik, Brilsmurf, zal jullie voorlezen uit mijn laatste boek. Duizenden Brilsmurf-tips voor uw vrije tijd. Laat ze dat maar laten, Brilsmurf. Barbaren. Brilsmurf, pas op! Oh nee! Smurf overboord! Help! Smurf me! Help toch! Jullie blijven hier, ik ga Smurfin redden. Nee, grote. Jij moet hier blijven om de tijdpuzzel te maken. Ja, opa en ik gaan de Smurfin achterna. Smurfen goud, dat wil ik ook. Yippie! Yahoo! Potige, ben je er nog? Ik zwem vlak achter u, opa. Ik hoop dat ze Smurfin snel vinden. Rustig nou, Smurfin is in goede handen. We moeten ons niet uit het veld laten slaan en... Paniek, help! Maar ik heb gehoord dat Smurfin een echte sukkel is. Nou en, hij wordt wel de Slomijnse keizer, hoor. En ik word zijn Slomijnse bruid. Hoor ik. Wedden dat hij mij kiest? Oh, wat een vervelende taak. De volgende is Notina, de dochter van prefect Marcus Pretensus. Snotina is medeoprichtster van de Studenten met Centenvereniging. Haar lievelingskleur is goud en haar hobby's zijn uit eten en slaven verzamelen. Nee, niks voor mij. Slomen? Volgende! En nu komt Celina, achternicht van de koning van Carpetoria. Ah, echt iets voor jou, Sufus. Celina is gastvrouw van de exclusieve Berberjachtclub. Ze is dol op gladiatorengevechten en het is haar droom om ooit mensen te helpen. Wat dacht je van haar? Ze is het einde. Tja. Volgende! Laat maar, Sinus. Sufus, je hebt alle huwbare adellijke meisjes van het keizerrijk nu gezien. Oh ja? Ja, en je hebt ze allemaal afgewezen als bruid. Volgens Slomijns recht moet je een vrouw kiezen voor mijn zesde decennium. Anders kies ik er een voor jou. Hallo, joehoe. Mag ik even, heren? Moet ik nog meer van die meiden naar binnen sturen? Want mijn lunchpauze begint over 5 minuten. Hoi, Ans. Oh, hoi, Sufus. Lang niet gezien. Nee, jij kunt gaan. Zeg, papa, wat dacht u van haar? Zij? Maar ze is een kapstertje. Domme jongen, je moet met een meisje van stand trouwen, met blauw bloed. Rustig maar, sire. Een lekker fris bad zal u goed doen. Oh ja, een bad zou fijn zijn. Ik krijg het heen en weer van die jongen. Oh, ik arme. Die zoon van mij is een bron van zorgen. Sinus, je zult zien dat ik een vrouw voor hem moet kiezen. Het lijkt er wel op, sire.
Uw bad is klaar, sire. Ga de kantnietige slaaf. Ondankbare kerel. Zufus moet en zal met een vrouw van blauw bloed trouwen. Met een spetter die een golf van bewondering zal veroorzaken. Wie durft het keizerlijk bad te bevuilen? Alle smurfen, mijn haar. Ik zie er niet uit. Wie zijn jullie? Waar ben ik? Je bent in Slome en in de aanwezigheid van keizer Julius Knarrus. Sinus, aanschouw dat prachtige schepsel. Zij moet een gift van de goden zijn. Dank u wel voor het compliment, maar ik heb me nog niet opgeknapt. Gouden haar, sprankelende ogen. En ze heeft zoveel blauw bloed dat ze blauw is. Ja, en ze is de perfecte bruid voor mijn zoon Zufus. Bruid, waar hebben jullie het over? Ik trouw met niemand. Jonge dame, als de keizer spreekt is dat geen voorstel, maar een bevel. Goed dat er zoveel handdoeken zijn. Ah, Smurfen, rook, dat was leuk, zeg. Oh, waar zijn we, opa? Weet jij het, weet ik het. Jullie zitten midden in het privébad van de Slomeinse keizer Julius Knarrus. Oh, geef niet, we zijn niet kieskeurig. Maar de keizer helaas wel. Als jullie ontdekt worden, worden jullie opgepakt en aan de wilde leeuwpoezen gevoerd. Oh, in dat geval gaan we met plezier weg. Ja, ik hou toch niet van badderen. Ah. Wow. Brilsmurf, wat kom jij hier doen? Nou, ik dacht, misschien hebben jullie hulp nodig. Verwachten jullie nog meer blauwe gasten? Of kan ik me nu eindelijk afdrogen? We missen er nog eentje, meneer. Een meisje, blond en mooi. Maar ze had hier al lang moeten zijn. Oh, u bedoelt de verloofde van prins Zufus. Verloofde? Men laat hier geen gras groeien over de liefde. Keizer Knarrus dwingt haar om met zijn zoon te trouwen. Dat kan hij niet maken. Ja, dat kan hij wel. We moeten haar redden. Maar we weten niet eens waar ze is. Nou, als ik niet zo'n trouwe dienaar was, zou ik zeggen dat ze was meegevoerd door die deur. Maar ik ben wel trouw en ik kan niks zeggen. Bedankt voor het zwijgen. Kom mee, Brani Smurfen. We gaan een verloving verbreken. Oh, wat moet ik nou toch doen? Het is één grote bende. Ja, luister, meid. Ik heb je haar precies zo gedaan als je zelf wou. Nee, niet mijn haar. Die stomme bruiloft. Ik word gedwongen met iemand te trouwen die ik niet eens ken. Ach, je trouwt tenminste met een keizerszoon. Bovendien is Zufus best leuk als je van vreemd houdt. Waarom trouw jij dan niet met hem? Oh, dat zou ik best willen. Maar ja, zijn vader zou het nooit goed vinden. Weet je, soms denk ik zelfs dat Zufus verliefd is op mij. Waarom mogen jullie dan niet trouwen van Knarrus? Nou, omdat ik maar een kapster ben. Maar ik ben niet zomaar een kapster. Ik heb nog het haar van Cleopatra gedaan, voordat ik een fietje met die slang. Maar laat Zufus zich dan altijd zo commanderen door zijn vader? Ja. Oh, dan is het net zo erg voor hem als voor mij. Wees gerust, je bent de allermooiste bruid. Maar ik wil geen bruid zijn. Wacht maar tot je haar ziet, zoon. Ze is blond, mooi en van blauw bloed. Oh, papa, komt er dan nooit een einde aan? Breng haar binnen! Sorry. Smurfen, Roo, wat is dat? Hopelijk niet de bruiloftsmars. Kom mee. Vind jij niet bijzonder, hè, Zufus? Tja, ze is mooi blauw. We houden de bruiloft kleiner. Zeg 15.000 gasten.
ik heb er nu echt genoeg van. Waar ik vandaan kom, is iedere smurf vrij om te doen wat hij of zij wil. Dan had je daar niet weg moeten gaan, meisje. Op de receptie wil ik ook van die verrukkelijke kaaskoekjes. Goed, Sire. Ze heeft wel gelijk, papa. Misschien is het beter als we mogen trouwen met wie we zelf willen. Genoeg, ondankbaar kind. Ik weet wat het beste is en wat ik zeg gebeurt. Wacht, zij hoort bij ons. Opa, potige! Wie zijn die blauwe indringers? Misschien zijn het haar vrienden, Sire. Inderdaad. En wij zeggen dat Smurfin niet hoeft te trouwen als ze dat zelf niet wil. Ik ben Julius Knarres, de keizer van heel Slome. Iedereen moet doen wat ik zeg. Ik ben het helemaal met u eens, meneer Knarres. En u wilt vast dat wij vertrekken. Dus wij gaan maar. We kunnen wel blijven voor de bruiloft. Waarom laat je haar niet gaan, pa? Ze is bovendien toch niet mijn type. Niet jouw type? Wat is er mis? De kleren, het haar? Hé, makker, let op je woorden. Ik heb precies gedaan wat ze heeft gevraagd. Ja, pa, het is niet haar schuld. Luister eens, Bullenbak. Als het aan mij ligt, dan verbinden we u om te zeggen wat Smurfin moet doen. Probeer het eens. Nou, oké. We verbieden u om te zeggen wat Smurfin moet doen. Wacht eens! Grijp die blauwe rebellen en voer ze aan de leeuwpoezen. Laten we het de volgende keer vriendelijk vragen, oké? Weg met die rebellen. Nee, doe ze alsjeblieft geen pijn. Ik trouw wel met Smurfs. Nee, Smurfin, doe het niet. Ja, Smurfin, doe het. Goed dan, als dat mijn nieuwe schoondochter blij maakt, laat ze dan maar vrij. Oh, opa! Schop die kleine blauwe herrieschoppers de stad uit. Kunnen we dan niets doen om Smurfin terug te winnen? Niets. Noppers, nada. Jawel, besluit 101. 101? Dat besluit ken ik helemaal niet. Dat nooit. Wat is het? We zullen alles doen! Tja, Sire, men mag een verloving aanvechten door een krachtmeting met de troon. Oh, heb ik dat echt gezegd? U had er destijds vaste reden voor, Sire. Goed dan. Wil een van jullie mijn zoon uitdagen om de hand van die fraaie blondine? Ha, kom maar op! Die suffe ziet er maar suf uit. Ik wed dat ik hem zelfs aan kan. Aha, een uitdager. Ik heb jou niet als vrijwilliger gekozen, Brilsmurf. Ik ook niet. Het duel zal plaatsvinden tijdens de middagspelen. Je kunt je gaan voorbereiden. Dit is een vergissing. Rustig, Brilsmurf. Die krul wil niet met Smurfin trouwen. Hij laat je vast wel winnen. Ja, je hebt gelijk. Ik lach het gevaar uit. Wacht maar tot ik jou te pakken krijg. Wij, de keizers, vechten nooit. Laat gruwel binnen. Gruwel? Dat je me niet meer commandeert, papa. Joepie, eindelijk durft Severus in opstand te komen tegen zijn vader. Ik wil niet met Smurfin trouwen. Goed gezegd, Severus. Oh nee, je praat tegen een stomme vogel. Als ik dat tegen papa zeg, wordt hij heel boos. Moet je dan alles slikken? En moet ik alles slikken? Luister, we willen allebei niet met elkaar trouwen. Ik weet het, maar ik moet een vrouw vinden voor papa's verjaardag. Dat is de wet. Ga weg, jij! Maar is
er dan niemand met wie je wel zou willen trouwen? Dan hoeft Brilsmurf niet meer te vechten. Nou, er is wel iemand. Hé, hey, Smurfin. Ik heb je overal lopen zoeken. Hoi, Suffy. Hoi, Ans. Ik moet je haar nog doen voor het gevecht in het Colosseum. Misschien hoeft het gevecht niet door te gaan. Ik doe mijn haar zelf wel en dan kunnen jullie mijn plekje warm houden tot ik terug ben. Zo, ik hoor dat je gaat trouwen. Ja, dat klopt. Dat is de mooiste dag van je leven. Je moet blij zijn. Dat kan ik niet als ik niet met het juiste meisje trouw. Suffe, zo sorry. Geef niks. Hoe zie ik eruit? Ja, het werkt. Welkom bij ons hoofdgevecht. Papa, ik moet je iets vertellen. Ik weet met wie ik wil trouwen. Sst, het begint net leuk te worden. Dames en heren, mag ik uw aandacht? Oh nee, Brilsmurf moet tegen die bruut vechten. In deze hoek vecht het verslonden en 50 steden zwaar. Onze eigen mokerjoker, Grummel! Oh ja, grijp hem, Gruwel! En in de andere hoek, 3 stenen en 2 kiezeltjes zwaar, de middeleeuwse melkmuil zelf, Brilsmurf. Maar ik ben te jong om geslacht te worden! Huh? Dit gaat zomaar niet, ik heb getuigen! Succes, Brilsmurf! Doe je best, Brillie! Ja, smurf hem op zijn nest! Oké, jullie kennen de regels, die zijn er niet. Geef elkaar de hand, kleine, en rust in vrede. Luister, meneer Gruwel. U ziet vast wel dat ik een denker ben en geen vechter. Laat de grap het spel beginnen. Jij slaat geen smurf met een brilletje, hè? Jawel. We kunnen er toch over praten? Smurfin, trouw met hem. Hij zal vast lief voor je zijn, alsjeblieft. Gebruik het net, Brilsmurf. Gebruik het net. Ik hoop dat het werkt. Nee. Hij is gevlucht. Wat een mooie ding, nagels. Als je wilt, kan ik ze oppoetsen tot ze glimmen. Ja, hij heeft je niks misdaan. Duim omhoog, dikzak! Dood hem! Laat hem leven! Suffus, wat heb je gedaan? Suffus! Ja, papa. Ach, laat maar. Je hebt je bruid gewonnen. Nee, de bruiloft gaat niet door. Suffus wil met Ans trouwen, niet met mij. Wat? Zeg het, Suffus. Nou, papa, ik... Het is waar. En ik wil met hem trouwen. Hè, Suffus? Nou, ik... Suffus, wil jij trouwen met een kapster? Hé, let op je woorden, dikke ossenkop. Onze kop? Dat had jij niet moeten zeggen. Sinus. Breng dat meisje naar de arena. Mijn poes moet gevoerd worden. Maar pa... Hou je mond, Suffus. Op een dag zul jij mij dankbaar zijn. Had ik nou maar geen grote mond opgezet tegen de keizer. Alle smurfen, wat vreselijk! Wat een braaf poesje! Oh, Suffus, help! Ja, dit is topvermaak! Papa, voor de laatste keer, stop! Suffus, doe iets! Snel! Suffus! Suffus, wat doe je nou? Hou vol aan!
ijs. Wegwezen hier! Bravo, Sufus! Sufus, laat die meid los! Ik heb angst en huwelijk gevraagd, papa! En weet je wat? Ze zei ja! Wil jij echt trouwen met een... Nou ja, ik heb jou ook nog nooit zo levendig gezien, mijn jongen. Als zij je tot een heldendaad kan brengen, is ze een goede vrouw voor jou. Oh, dank je, pap. Oh, wat een smurfig paardje. Smurfero, ik ben zo blij voor Sufus en Hans. En ik ben ook heel blij voor mezelf. Ik leef nog. Oh, stel je voor, ik had keizerin van Slomen kunnen zijn. Nou ja, Smurfin, je zult altijd ons prinsesje zijn.